Meter rechts afslaan in B87 verder volgen. Round one. Intens, ga niet. Lach eens. Ja. Die staat er wel op. That's a rap. Komt de ware aard is naar boven. Wat te zeiken! Als je daar instapt, moet je eerst weer naar beneden. Nee, je kan de andere kant terug naar beneden. Kan je helemaal aan die kant even instappen naar beneden.
Wat was het, schat? Nou, dan heb jij de meeste kilometers. Nou, dan heb jij de meeste kilometers.